stadgenoten. Meestal vallen de eikels in het najaar, maar het is duidelijk dat het klimaat flink in de war is. 2023 wordt het warmste jaar ooit gemeten en dat geldt natuurlijk ook voor de politiek, waar inmiddels flink aan de boom is geschud. Rutte, Kaag, Hoekstra, Heerma, Schouten, ze kletterden op de grond. En laten we ook Liane de Haan niet vergeten, Ivar. Oh ja. Dat waren we natuurlijk wel. Zelfs wist ik niet eens meer dat de voorvrouwen van de bejaardenruzieclub nog ergens in een van de Tweede Kamerrennen rondhipten. Ja, er zijn tegenwoordig in Den Haag elke dag ontploffingen, maar die nabij het Binnenhof klinken toch nog steeds het hardst. Rutte weg, ja, Rutte weg. Die gaat er natuurlijk ooit komen, want een langzittende premier krijgt op den duur natuurlijk zijn eigen straat, de Rutteweg. En als dat gebeurt voor zijn overlijden, dan kan hij nog helpen zijn eigen straatje schoon te vegen. Want rond, dat weten wij, daarin is Mark Rutte altijd zeer bedreven geweest. Maar nu was hij dus aan de beurt. Het gekke is dat ik hem hier in ons dorp op zaterdagavond voor zijn besluit tegenkwam. Ik op mijn racefiets, gehuld in een outfit waarvan ik hoop dat ik zo hard rijd dat de meeste mensen geen tijd hebben om die goed te bekijken. En hij ook op de fiets met petje op, komende vanuit de tegenovergestelde richting. Het kon nauwelijks symbolischer. In het voorbijgaan groeten wij elkaar, maar ik denk toch dat mijn aanblik voor hem doorslaggevend moet zijn geweest. Als het land er zo voor staat, kan ik maar beter vertrekken. En bovendien, de verkiezingen zijn pas op 22 november, daarna de formatie. Het kan nog minstens een jaar duren voordat hij de scepter overdraagt aan... Ja? Aan wie? Kunnen ze straks nog iemand vinden? Natuurlijk zijn er nu nog wat enthousiastelingen, zoals Rob Jetten en Dylan Jezilgus. Maar ja, de verkiezingsstrijd met al het geschreeuw, de complotten en de bedreigingen moet nog komen. Dat zelfs een geharnaste dame als Sigrid Kaag, die met de grootste boeven heeft onderhandeld, en dan heb ik het niet over de kabinetsformatie, daar niet meer tegen kan, zegt genoeg. Ik vrees dat wij in haar en haar gezin binnen afzienbare tijd stadgenoten gaan missen. Blijft de vraag, wie houden we over? Wie wil nog? Worden Tweede Kamer en kabinet definitief het domein der roekeloze gekken? In de Haagse gemeenteraad kun je er ook wel een paar aanwijzen die graag in de Tweede Kamer zouden plaatsnemen. Qua verhitte debatten hebben ze het afgelopen jaar al flink kunnen oefenen. Bemiddelaar Arie Slob heeft nu iedereen op vakantie gestuurd. Het is te hopen dat het merendeel niet naar Zuid-Europa trekt, want dan komen ze helemaal oververhit terug. Blijft de vraag, wie komen er na 22 november in de Tweede Kamer? Er is nu zo'n kaalslag aan coryfeeën dat je normaal gesproken zegt, ja mooi, een nieuwe lente, een nieuw geluid. Het is dan wel najaar, maar de eikels vallen ook in de zomer, want alle klimaten, ook het politieke, zijn dus in de war. Of is de war het nieuwe normaal? In Oekraïne is dat helaas al. En moeten we, net als aan de temperaturen, ook gaan wennen aan het zuidelijk temperament in het parlement? Feit is wel dat de omloopsnelheid van parlementariërs, bewindslieden en waarschijnlijk ook gemeenteraadsleden en wethouders nog verder omhoog zal gaan. Ook hier zal een tekort aan arbeidskrachten gaan ontstaan. Dus misschien moeten de rechtse partijen hun migratiestandpunten toch een beetje aanpassen. Ik kan me voorstellen dat er op den duur zelfs in Ter Apel wervende advertenties voor de Tweede Kamer komen te hangen. Waarschijnlijk aan de tentstokken. Een vluchteling als Kamerlid, zo gek klinkt het niet. Die weet in ieder geval wat de strijd op leven en dood is en hoe je niet uit de boot moet vallen. Sterker, de door de VVD beoogde premier, première Dijsselgus, Ron had het ook al in de gaten, kwam hier ooit als bootvluchteling aan. Dat zij als liberale carrièrevrouw zo'n loopbaan nu wil frustreren is niet te begrijpen. Maar goed, dat is wel meer niet, al moeten wij toch pogingen blijven doen. Vorige week riep ik al dat ik op vakantie ging, maar voor zo'n weekje als dit, Ivar, blijf je thuis. Graag even terug. Tijd voor bezinning dus, met dus misschien nog meer afhakende politici als gevolg. Wordt de Tweede Kamer dan allengs toch een soort voetbalkooi in Duindorp? Oftewel een arena die wegens onverdraagzaamheid leeg staat. Tijd om nu echt op vakantie te gaan. Hou je Haags, geniet van het goede en tot snel. Dankjewel, Marcel.